Ik ben Miranda Reinders, geboren en getogen Kesselijkse. Ik ben 56 jaar. Ik ben getrouwd met Jan. Ik heb 4 zonen en sinds kort een Italiaanse schoondochter. We gaan gewoon plezier maken. Dat is het belangrijkste. We gaan samen Any Place, Anywhere, Anytime zingen van Kim Wilde en Nena. Oeps, oké. Oké. Drawn together by the flame, we are just the same. Embrace the wind and fall into another time and space. Ja, het is echt wel een pittig nummer. Het is wel echt een heel vrolijk schwungnummer. Dat hebben we echt wel meezitten, want het past bij ons. Maar het is wel een uitdaging op het gebied van zang. Ja. Dat hebben we wel Inderdaad. gemerkt, denk Ja. ik. Ja. By the flame, we are just the same. Embrace the wind and fall into another time and space. Ik vind het wel heel spannend. Ja. Maar ja, ik vind het wel leuk. Maar ook heel spannend. Dus ik heb er wel zin in. Ik zie het nog niet meteen voor me. Dan komt dat wel goed, denk ik. Dat komt zeker goed. Ja. Place, anywhere, anytime. Met de nummer van Nena en Kim Wilde zijn hier uit Kessel-Eik Miranda en Kiki met Anywhere, Anyplace en Anytime. Im Sturz durch Raum und Zeit, Richtung Unendlichkeit. Fliegen Motten in das Licht, genau wie du und ich. Wrap your fingers round my neck. You don't speak my dialect, but our images reflect. Drawn together by the flame, we are just the same. Embrace the wind and fall into another time and space. Gib mir die Hand, ich bau dir ein Schloss aus Sand. Irgendwie, irgendwo, irgendwann. If we belong to each other, we belong. Any place, anywhere, anytime. If we belong to each other, we belong. Any place, anywhere, anytime. I'm going to any world you're coming from. Any place, anywhere, anytime. If we belong to each other, we belong. Any place, anywhere, anytime. I'm going to any world you're coming from. Any place, anywhere, anytime. Zo, zij zijn blij. Ja, super trots. Hoe ging het in het Duits? Ja, gut. Ja? Gut, Mann, richtig gut. Oh, je komt uit Kessel-Eik, hè? Auch aus Kessel-Eik. Jazeker. Zeg, die tweede stem, dat kon je, hè? Ja, dat ging goed samen. Omdat zij stabiel was. Ja, Miranda kan dat echt goed. Ja, mooi, hè? Ja, echt fantastisch. Ja. We gaan naar de jury. Ben je benieuwd? Wij ook. Ja? Wat wil je horen? Allemaal 10? Nee. Nee, onzin. Ik ga met Tina beginnen. Tina, wat vond je ervan? Tina, dat wel. Tine. Ah, 10. Ah.
Oké, ik vond het eigenlijk één groot feestje om naar jullie te kijken. En ik had het idee dat jullie het zelf ook een feestje vonden om daar te staan. Ik heb totaal geen zenuwen gezien. Ik heb ze misschien een klein beetje gemerkt in de stem, maar hey, jullie staan daar gewoon. En de opkomst was al super relaxed. En de intro, ja, er wordt niks gezongen, dus dan sta je daar maar. Hè. En dan stonden jullie lekker te chillen. Nou, ik vond het, jullie gewoon lekker te dansen. Ik vond het heel relaxed om naar te kijken. Nienke, hou je daar rekening mee dat ze moeten dansen om het op te vullen en dan toch moeten zingen weer? Nou, ik vind dat zeker heel knap. Maar ik vind het eigenlijk vooral... Ik heb opgeschreven dat ik het zo goed vind dat Miranda zo goed heeft geluisterd met het vastzetten van die tonen. Vooral op de eindjes van de zinnen. Hè, daar was het af en toe nog een beetje aan het wiebelen. En vooral die eindjes, die moeten even lekker afgemaakt worden. Dus daar hebben we aan gewerkt. En dat ging zo goed, dus ik zat de hele tijd zo helemaal te lachen. En Kiki, ik vond het super cool dat je die einde gewoon die... Dat vond ik heel tof. Voor de zekerheid wel, maar de microfoon verder weghouden. Ja, dat is het probleem van de geluidsman. Hè? Goed gedaan. Mooi. Trots. De punten graag. Allemaal tegelijk. Ah, kijk. Ja, nu weten ze wel wat voor en achter is. Hè? Ja, oké. Een 8,5. En 2 keer de 8. Ja, dankjewel. En onze bekende inwoner uit Kessel-Eik. Ja. Geweldig. Dankjewel. Is dat een motivatie? Voor de 18 oktober, ja. Oké. Dankjewel. Ga naar de Green Room en ga naar Joyce. Dankjewel. Top. Hey, applaus. Ja, ze worden onthaald hier. Miranda en Kiki, kom erbij. Kom naast me staan. Oh, wat valt er nu van je af? Heel veel. Ja, lekker. Het ging lekker. Dus, Je stond wel ook echt te genieten, toch? ja. Dus, En Kiki, trots? Ja, echt super trots op allebei, denk ik. Ja. Die punten dan, die punten. ja, fantastisch. Ja. Daar kun je mee thuiskomen, toch? Ja, ik hoop dat de deur nog open is vanavond. Dus. Nou, jullie hebben het erop zitten. Hoe lekker is dat? Ga lekker genieten van de volgende... Aan de wijn. En ga genieten van de komende optredens.